belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Gisteravond is uitgebreid gezocht naar 2 ouderen die waren gaan wandelen in de buurt van Ronde Klip. Ze waren verdwaald geraakt in de Mondi en keerden niet terug naar huis terwijl de zon al onder was gegaan. Daarop hebben medewerkers van de politie, de kustwacht, de VKC, verschillende vrijwilligers en familieleden urenlang gezocht naar de 2. Toen ze uiteindelijk werden aangetroffen zijn ze naar de dokter gebracht voor een medische check-up. De coördinatie van de actie was in handen van het Korps Politie Curaçao en het is een mooi voorbeeld van samenwerking. De financiële situatie op Curaçao is momenteel beter dan voor de coronacrisis, dat zegt het College Financieel Toezicht. Het college is positief over het financiële beleid van de huidige regering en zegt ook dat er op een indrukwekkende wijze meer belastinginkomsten binnen zijn gekomen. Dat zorgt voor meer geld in het laadje van de overheid en dat is volgens het CFT positief. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para a visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. Gisteravond kreeg de politie berichten binnen over een steekpartij in Bivak bij Buena Vista. Er zou een man zijn gestoken die hevig bloedde. Bij aankomst van de politie was er echter niks meer te zien. Later kreeg de politie het bericht door dat er een man in een personenwagen naar het ziekenhuis was gebracht en hij had steekwonden in zijn nek. De man wordt momenteel behandeld en de politie onderzoekt de zaak. Curaçao zal excuses van Nederland voor het slavernijverleden niet naast zich neerleggen. Dat zegt de voorzitter van het platform Slavernij en Erfenis van Slavernij, Gibi Basilio. Curaçao is blij dat Nederland heeft aangegeven op 19 december met excuses te komen, maar betreurt het dat Nederland geen gemengde commissie instelt, waarbij vertegenwoordigers van de verschillende eilanden en Suriname samen met Nederland bekijken wat de beste formulering van die excuses is. Dat gebeurt helaas niet, zegt Basilio, maar we zijn toch blij dat er daadwerkelijk excuses komen. John Lott, voormalig directeur van Rec Tour Corporation, de organisatie die Campo Alegre voor verschillende jaren beheerde, is naar het Openbaar Ministerie gestapt. Hij is het niet eens met uitlatingen van parlementariër Quincy Girigori. Volgens Lott liegt Girigori over het feit dat Lott zou zijn veroordeeld wegens mensenhandel en mishandeling van personen. Dat is niet waar, aldus de voormalige directeur, en hij eist excuses van Girigori. Organisatie Citro en de kustwacht hebben 3 opvarenden gered die op een boot waren die zondagavond in de problemen raakten. Na een melding zijn de Citro en de kustwacht gezamenlijk opgetrokken en hebben de 3 opvarenden kunnen redden. Er wordt onderzocht wat er precies mis is gegaan met de boot. Gisteren werd het nieuws bekendgemaakt. De kustwacht heeft gisteren ook bekendgemaakt dat ze vrijdagochtend een drugstransport ten zuiden van Bonaire hebben proberen te stoppen. Het lukte echter de drugsboot om te vluchten. Tijdens die vlucht hebben de smokkelaars drugs overboord gegooid. In totaal is daarna door de kustwacht ruim 630 kilo cocaïne uit zee gehaald. De smokkelaars zelf zijn niet meer gepakt. Meneer Basilio, afgelopen vrijdag kregen we te horen dat Nederland op 19 december, naar alle waarschijnlijkheid, excuses gaat aanbieden voor de rol van Nederland in het slavernijverleden. We hebben het er vaker over gehad, u bent er al lang mee bezig. Opeens lijkt het zover te zijn dat Nederland de excuses gaat aanbieden, terwijl we natuurlijk al lange tijd in de lucht hingen, om het maar zo te zeggen. Toch is er kritiek op het feit dat Nederland dit nu gaat doen, zonder overleg met Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Saba, Statia, Bonaire en Suriname. Terwijl dat wel steeds in de gesprekken gevraagd is. Wat was uw reactie toen u hoorde dat de excuses komen op 19 december?
Nou, om eerlijk te zeggen, ik was overrompeld, geschokt toen ik het hoorde. En ik hoorde het vanuit de mond van onze staatssecretaris Van Huffelen, een bezoek afgelopen woensdag. Toen heeft ze het al gezegd. Ja, precies, toen. En toen waren we ook aanwezig, alle landen van het Koninkrijk en ook de openbare lichamen. En iedereen was toch wel zo overrompeld. Zo van, waarom nu zo ineens zo snel 19 december en waarom 19 december? En waar blijft ons overleg, of overleg met ons? Ik moet eerlijk zeggen, we hebben 2 jaar heel veel overleg gehad. Dus dat is wel een pluspunt. Ontzettend veel overleg gepleegd. Maar daarin hebben we duidelijk gezegd, jongens, neem ons ook mee in het traject van excuses. In de zin van, niet dat we voor gaan schotelen wat je moet zeggen, maar we willen meedenken van wie zegt wat, aan wie, waarom, hoe, waar, wanneer. Nou, men is natuurlijk ingegaan op waar, want iedereen heeft gezegd van het moet in ieder geval gebeuren op elk territorium. En het gaat gebeuren op alle openbare lichamen en landen en land, althans Koninkrijk. Dus dat is plus. Maar de andere vragen van wie zegt aan wie? Aan wie wordt dat gezegd trouwens, 19 december? Is het aan de Curaçaose bevolking dan? Is het aan de nazaten alleen? Is het aan de regering? Nou, dat weten we nog niet. Maar in ieder geval, daar hadden we ook een steentje aan kunnen bijdragen. Dus het overleg had beter gekund, zeker. Maar het neemt niet weg dat we het ontzettend belangrijk vinden dat eindelijk de stap gezet wordt. En ik moet zeggen dat er ook de deur op een kier open staat ten aanzien van toch een bijdrage leveren. We hebben begrepen dat er nu een e-mail is waar alle openbare lichamen, landen van het Koninkrijk hun bijdrage kunnen opsturen. Als we zeggen van kijk jongens, er zijn bepaalde aandachtspunten die wel echt de aandacht nodig hebben. Nou, dan stuur je dat op via die e-mail. En dat komt bijvoorbeeld bij ons, wat ons betreft bij de staatssecretaris dan. En die zal, dat heeft ze ook gezegd in de vergadering, dat ze dan rekening zal houden met wat wij naar voren brengen en dat meenemen in de toespraak. Oké. In Suriname is er hard gereageerd door Armand Zunder. Die heeft al de ambassadeur van Nederland in Suriname gezegd, als wij niet mee worden genomen in dat traject, wat enige tijd moet duren, dan kunnen we misschien die excuses van 19 december niet accepteren. We willen het 1 juli volgend jaar. Is Curaçao ook zo hard? Nee, Curaçao is niet zo hard in de opstelling. Curaçao, wat ik net zei, vindt het jammer dat niet genoeg overleg gepleegd is. Curaçao is blij dat het op Curaçao gaat gebeuren. Curaçao heeft begrepen dat het een zeer solide tekst zal zijn, rekening houdende met ons rapport bijvoorbeeld. Nos no que nada otro sino nos libertad. We willen niks anders dan onze vrijheid. De aanbevelingen daarin, die zullen ook verwerkt worden in de tekst. Dus dat is al heel wat. En om nu te zeggen van, en anders accepteren we het niet. Tot nu toe op Curaçao heb ik dat niet gehoord. En zeker niet in het platform slavernij, erfenis van slavernij. Nee, dat niet. Want ik denk dat je dan ook helemaal misschien weer een kans mist. Daarom zeggen van, nou laten we het dan niet zo hard opstellen. Het is wel begrijpelijk hoor, dat Suriname het zegt. En als we steun moeten betuigen daaraan, zullen we het ook doen. Maar ik voel niet dat dat zo leeft op Curaçao, dat we zeggen dan van, en dan maar niet. Nee, dan maar proberen om de weken die nog voor ons liggen, stevig te discussiëren, goed na te denken en met solide bijdrage te leveren aan de tekst die dan uitgesproken zal worden op 19 december. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.